Goedemiddag en welkom bij het Weerbericht van Weerplaza.nl we hebben vandaag te maken met tamelijk veel bewolking. Die bewolking komt vanuit het noordwesten over het land geschoven. Wordt bij een zwakke storing die nog passeert. Maar vanuit het zuidwesten zal laat vanmiddag en vanavond wel de bewolking langzaam gaan wegtrekken. Houden we alleen nog wat hoge bewolkingen over. De weersverbetering hangt samen met een hoge drukgebied boven Frankrijk. Dat hoge drukgebied gaat zich langzaamaan steeds meer naar onze omgeving en richting Centraal-Europa uitbreiden. Dat betekent dat we dan ook een tamelijk zonnig weekend tegemoet gaan. Zoals gezegd, vanavond vanuit het zuidwesten uit komen er meer opklaringen, blijft dus wisselend bewolkt. Blijft ook overal droog en halverwege de avond is het een graad of 5. Komende nacht koelt het dan verder af naar zo'n 4 tot 2 graden met aan de grond mogelijk een lokaal een graadje vorst. De zuidwestenwind is overwegend matig, kracht 3 of 4. Dan morgen overdag ziet het er heel aardig uit. Flink wat zon, ook wel wat hoge wolkenvelden die overtrekken. Blijft wel droog. En met een matige aan zeevrij krachtige Zuidwestenwind wordt zachte lucht aangevoerd. Het wordt 12 of 13 graden in het noorden, en 13 tot plaatselijk 15 graden in het midden en zuiden van het land. Nou, het kan echt niet meer misgaan, want op zondag wordt het echt ronduit lenteweer. De zon schijnt flink, alleen wat hoge wolkensluis, blijft droog en het wordt 13 of 14 graden in het noorden en 14 tot 16 graden in het midden en zuiden van het land. Dat alles bij een matige zuidwestenwind. Op de maandag ook nog behoorlijk wat zon, temperatuur moet dan ietsje inleveren, het wordt 11 tot 14 graden op die dag. De dinsdag hebben we veel bewolking en in het noorden misschien een beetje regen, maar soms schijnt ook wel de zon. Het wordt dan 10 tot 12 graden. Kijken we tot slot nog even naar de lange termijn, dan zien we dat ook de temperaturen op de langere termijn dus boven de 10 graden uit blijven komen. Alleen in de nachten is het wel behoorlijk aan de frisse kant. Ik ben Ben Langkamp van Weerplaza.nl.